Mijn naam is Twan Schevers. Ik mag de lijsttrekker zijn van het CDA Beekdalen. Een mooie club mensen. Mensen die graag willen besturen. Die graag van aanpakken weten. Wat we de afgelopen 4 jaar gedaan hebben. We hebben heel veel centrumplannen vastgesteld. Er is ook gigantisch veel geld voor uitgetrokken. Soms is het wel eens zo dat de inwoners tegen ons zeggen... nou, daar gaan wel heel veel miljoenen naar die centrumplannen. Maar wij zullen ervoor zorgen in die uitvoering de komende jaren... dat we dat op een adequate manier gaan uitvoeren. Centrumplan Schinveld moet heel veel gebeuren. Centrumplan Schimmers moet heel veel gebeuren. In het centrum van Nut gaat heel veel gebeuren. Het nieuwe gemeentehuis gaat daar komen. Ook daar zullen we heel alert zijn op de uitgaven die we daar zeker gaan doen. Want het is een hele bak geld. En we zullen moeten gaan kijken naar alle ontwikkelingen. Bijvoorbeeld rondom artificial intelligence en dergelijke. Van wat kunnen we efficiënter doen? We gaan geen euro's uitgeven aan gouden deurklinken. Maar we gaan echt de juiste euro's uitgeven. We hebben de afgelopen jaren het gebied in Amsterrade hebben we helemaal in orde gemaakt voor sport, cultuur, onderwijs, zorg wat daar samenkomt. En dat willen we ook in meer kernen gaan doen. Ook in de kleine kernen, want dat wordt nog wel eens vergeten, maar dat mag absoluut niet gebeuren. Er wordt heel veel aandacht besteed aan Nut, aan Oorsbeek, aan Amsterrade, aan Schinveld. Maar er zijn ook kleine kernen. Jabeek, Doenrade, Zwijkhuizen, Arendsgenoot, noem maar op. Nou, die moeten ook de aandacht behouden. En daar zullen wij ook de komende jaren zeker voor staan als CDA Beekdalen. We zijn heel kritisch geweest op de gemeenschappelijke regelingen. Die gelden voor alle parkstadgemeentes wat dat betreft. Daar gaan heel veel euro's in om. En dat is ook goed. Er gebeuren goede dingen. Maar we zullen wel heel kritisch moeten blijven op iedere euro wat daar naartoe gaat. Want iedere euro die we daar enigszins op kunnen besparen... is weer in het belang van onze begroting van de gemeente... en natuurlijk ook voor de gemeentelijke lasten van de inwoners. Want die zijn best wel aan de hoge kant... maar we zijn een wat kleinere gemeente met een heel groot grondgebied. Dus we moeten best wel veel bekostigen... en we willen ook het groen goed onderhouden. En daarom willen we daar zeker wat extra in investeren... maar wel kijken hoe we dat kunnen doen... zonder de lasten bij de inwoners neer te leggen. We willen veel meer aandacht gaan richten de komende jaren op de openbare ruimte. Want daar heeft het de afgelopen jaren te zeer aan geschort. Natuurlijk hebben we af en toe wel groeizame periodes in het groen van Beekdalen. Maar het mag niet zo zijn dat het groen langs de trottoirs omhoog komt. Dus daar moeten we echt goed op letten dat die openbare ruimte, wegen, trottoirs, dat die goed in orde blijven. We hebben ook een prachtig mooi plan, het Groevenpark Silt in Schinnen hebben we vastgesteld. Daar zijn we akkoord mee gegaan. Komt een prachtig mooi vakantiepark. En we gaan natuurlijk nu aan de slag. Er zijn heel veel projecten uitgezet. We gaan nu aan de slag met bouwen in onze kernen. Want dat is hoogst noodzakelijk. Behoud van goede voorzieningen in de kernen. Maar ook bouwen in de kernen. Dus er zijn een hele hoop bouwplannen die nu op stapel liggen. Waar geld voor beschikbaar is gesteld. Dat is bouwen ook een klein beetje richting het buitengebied. Daar waar in de kern gebouwd gaat worden, heeft dat zeker onze voorkeur. Maar we moeten, omdat we echt een bouwopgave hebben, moeten we ook naar het buitengebied gaan kijken. En dan zien we ook in het buitengebied dat het prachtig mooi in het groen wonen is. Waar je een mooie integratie kunt maken van sociale huur, zorgwoningen, levensloopbestendige woningen, maar ook vrije sectorwoningen. Waardoor dat je ervoor zorgt dat daar ook een bepaalde cohesie ontstaat. Mensen elkaar kunnen helpen, jongeren ook weer wat ouderen kunnen helpen. Daar moeten we naar streven. En op die manier proberen we ook weer de zorgkosten enigszins in te perken wat dat betreft. Sport en cultuur gaat heel veel aandacht naartoe. We hebben geld vrijgemaakt voor sportpark De Oorsprong bijvoorbeeld in Oorsbeek. Maar we kijken ook juist naar de sportvoorzieningen ook in de kleine kernen. En we moeten toch kijken dat we al die sportinitiatieven die er zijn, dat we die toch een warm hart blijven toedragen. Dus daar moeten we even een goede weg in vinden de komende periode om dat op de juiste manier in te vullen. En daar moeten we ook de jeugd in meenemen. Ik ben zelf in het dagelijks leven docent bij Zuidhogeschool in Sittard. Dus ja, politiek is een beetje de hobby wat dat betreft. Maar ik spreek dus heel veel met studenten, met jeugd. En ja, je merkt gewoon dat daar van allerlei problematieken spelen. Nou, niet al die problematieken kunnen we oplossen binnen de gemeente. Maar we moeten wel samen met ze in gesprek om samen te kijken hoe we daar invulling aan kunnen geven. En daarbij gesproken, als we beleid maken in onze gemeente, is het ook, en het is ook de afgelopen jaren gebleken, best goed om daar jonge mensen in mee te nemen. Jonge mensen in beleid, maar ook af en toe studenten te vragen van, goh, denk eens met ons mee. Maak eens een mooie opdracht. En denk eens met ons mee hoe wij een goede invulling aan deze gemeente toekomstbestendig en duurzaam kunnen geven. Dus we zijn hard op weg. Heel veel dingen zijn al gebeurd de afgelopen 4 jaren, maar we willen ook de komende 4 jaren flink knokken dat we er een nog mooier Beekdalen van maken. Betrouwbaar, daadkrachtig en duidelijk zijn we.
Vertel nog eventjes wie u precies bent, welke partij en wanneer ze moeten stemmen. Ja, ze moeten gaan stemmen, of u moet gaan stemmen, of u mag gaan stemmen, dat is een goed recht. Op woensdag 18 maart in Beekdalen, CDA Beekdalen is lijst 3. Ikzelf ben nummer 1, maar we hebben 20 heel betrokken kandidaten die er vol voor gaan. Samen vurig, samen middag.